In dit filmpje leg ik uit hoe jij je kan registreren, uitloggen en aanmelden bij Canva. Ik leg ook uit hoe je de gebruikerstaal kan veranderen van het Engels naar het Nederlands en hoe je vermkleuren kan toevoegen. Je gaat naar de website van Canva, www.canva.com. En dan krijg je dit scherm te zien. Je klikt op Begrepen. Dat heeft te maken met het cookiebeleid en vervolgens op registreren per e-mail. Hier geef jij je gegevens in. Ik ga werken met een fictief voorbeeld omdat ik al een profiel heb bij Canva. Vervolgens klik je op Ga gratis aan de slag. Dan klik je op Persoonlijk en op Misschien later. En dan kan je eigenlijk al beginnen met te ontwerpen. Ik ga nu naar de startpagina van Canva. Als jij je wil uitloggen, dan ga je naar je inlognaam. En rechts van je inlognaam klik je op het driehoekje. Vervolgens klik je op afmelden en dan word je uitgelogd. Wil jij je terug aanmelden? Dan ga je naar de website van Canva en je geeft je gegevens in. Vervolgens klik je op aanmelden. En je komt uit op de startpagina van Canva. In mijn geval is de gebruikerstaal het Nederlands. Is dat bij jullie nog het Engels? Dan kan je dat zelf veranderen. Je gaat naar je inlognaam en je klikt weer op het driehoekje. En vervolgens op accountinstellingen. Als je dan naar beneden scrolt, dan zie je taal staan en in mijn geval Nederlands-België. Staat bij jou nog Engels, dan kan je dat veranderen door op het omgekeerde driehoekje te klikken. En vervolgens klik je op Nederlands-België. Daarna klik je op wijzigingen opslaan. Bij Canva kan je drie kleuren opslaan als de kleuren binnen jouw huisstijl. En dat is toch wel heel gemakkelijk, omdat wij ontwerpen willen maken binnen de huisstijl van Ferm. Als je klikt op merkmateriaal, en je scrolt een beetje naar beneden, dan zie je staan merkkleuren. Bij Canva kan je drie kleuren van jouw huisstijl toevoegen. Meerdere kleuren kan ook, maar dan is dat via Canva Pro en dat is betalend. Die drie kleuren ga je dan altijd terugzien wanneer je aan het ontwerpen bent. De andere kleuren zul je zelf handmatig moeten toevoegen. Bij Ferm is er geen hoofdkleur. Alle kleuren zijn evenwaardig. Je kiest gewoon de kleuren uit die jij het leukste vindt. Hoe voeg je een kleur toe? Je klikt op het plusteken. En vervolgens geef je de hexacode in. De hexacode kan je vinden in de handleiding van Canva. Ik heb nu een kleur toegevoegd en zo kan je ook nog twee andere kleuren toevoegen. Als je een kleur wil verwijderen, dan ga je op een kleur staan en dan klik je op het kruisje.